je hebt bepaalde organismen die helemaal heel overal zitten. Ja, dat is goed. Ja, maar sommige mensen hebben Ja. daar inderdaad bestaan. Het is helemaal hard, nu moet je opgaan. Dus dat gaat gewoon heel erg goed. Dus het blijft gewoon dicht. Of met de glas komt in de aanraking. Papa, hoe gaat die uit? Andere iemand moet wel iets Maar je in klikt aanraken. Oh. Dus wij hebben ook echt kinderen bij ons. Nee, Maar ze zijn te schoon of te schoon is niet. Ik zit met vastgelegde afspraken, maar hij doet de telefoon en zo. En ik zit ook met honden. Dan zeg mijn vader, ik moet wel oppassen met honden, zeg mijn vader. Ik kan niet. Schuin eruit zo. Nee, want ik geef die honden geen post bij de kus. Een puntje waar heel erg Ik geef branden. de kus zo hier. En dat is natuurlijk toch Ja, een daar. Lekker, een beetje bruis zo en je op gang ik houden. nou, Geen zo bruin. is het zal wel zo zijn. Het zal zo wel. Maar vroeger ook. Daar denk ik wel, want dat is zo. Oh, ik denk niet dat hij dat moet doen, Bas. Nee, ik denk toch even niet in de markt. Nee, nee, doe maar even. Nee. Hond begrijpt dat niet. Nee, hij begrijpt dat niet. Zal ik dat wel doen? Ik weet niet, volgens mij is het zo klaar. Is het Even nog niet niet? doen. Oké? Ik zal er even een beetje doen aan het eind zo. Dan... Oké? Weet je waarom niet? Oh. Een hond die heeft eigen gewoontes, eigen ding om in te gaan liggen. En die begrijpen niet dat iemand anders erin gaat liggen.